Hallo en welkom bij weer een nieuwe aflevering van de YouTube Donkeys. We zijn in Vietnam en we gaan met de trein. En wat we hier meemaken hebben we nog nooit gezien. Live muziek in de trein. En als je zin in wat lekkers, ze maken zelfs een cocktail waar je bij bent. Dat kan allemaal in Vietnam. Vervolgens gaan we met een georganiseerde reis mee. En die zijn natuurlijk te laat. Dan gaan we parels kijken. Dat is natuurlijk ook interessant, maar het is een toeristenval. Hier trappen wij natuurlijk niet in. Vergeet het maar. En dit ziet er mooi uit. Dit is een mausoleum. Daar ga je in liggen als je dood bent. Dat zijn we trouwens niet van plan. Hallo, ik ben Erik. En ik ben Joke. Samen Zijn wij de YouTube Donkeys. Kijk dan even, hè. Daar zitten ze hoor. De YouTube Donkeys in de trein. In de trein. Het is niet te geloven. Nee. En wat ik zei, van die net, van Ja. die plaats veranderen. Ik voel me nog de schaamte rood op de schamen zagen. Rood op de draken staan. Oh, overnieuw. Nee, je moet er gewoon eens de kippen bij zijn. Nee. Er werd gezegd, als er een plaats vrij is. Als de trein rijdt. Dan kun je daar zitten. Dus doen we dat. Maar ja, Erik is altijd zo brutaal, die doet dat. En Joke die houdt er niet zo van. Juist. Nee, niet op de voorgrond. Nee. Daarom. Dus we zaten net 3 minuten en er komen dus andere mensen aan die een eetjeplek hadden besteld. Ja. En er waren zulke lieve vriendelijke mensen dat Juist. wij mochten blijven zitten. Daarom. En wij spreken geen Vietnamees. Ja, en jij bent zo brutaal als Niet begrijpen. Jij bent zo brutaal als de neef. Nee, ik ben gewoon clever. En ik schaam me nog steeds. Ik niet. Hè. Natuurlijk niet, jij We niet. zitten aan de rechterkant der trein. En dat is de kant dat we straks de mooiste uitzicht hebben. Nou, ik hoop van dat we heel bewogen zijn dat jij geen uitzicht meer hebt. Oh, let op. Wij hebben uitzicht. En wat is er allemaal vooraf gegaan aan wat we allemaal hebben meegemaakt voordat we in die trein zaten? Nou, in eerste instantie stonden we te wachten voor het hotel en die gids was er niet. Dus wij hadden al visioenen, wij gaan die trein missen, wij gaan dat niet halen. Maar gelukkig, we halen het wel, dus we kunnen nog net op tijd inchecken en dan kunnen we een plaats gaan zoeken. Nou, en dat gaat natuurlijk ook niet helemaal vanzelf. De trein hebben we gehaald. Juist, dat valt weer mee. Maar we zitten aan de verkeerde kant. Dat had ik jou gezegd. Ja, daar kan je niks aan doen, hè. Je hebt gereserveerde plekken. En we hebben laat Ja, gereserveerd, ja, dus de ja. goede plekken Ja, maar de zijn als eerste weg. Maar we gaan kijken of we nog wat kunnen regelen. Er zit Ja. ook zo'n Vietnamees die het al 1000 keer gezien heeft. Erik ziet aan de rechterkant nog wel 2 lege plaatsen. Hij vraagt het even aan de gids en die zegt zodra de trein gaat rijden mag je op een andere plaats gaan zitten. Maar dan... Hello, ticket. Tourguide. But I think we have to place. Hang on. We gaan het proberen. We zien wel, we slaan er niks van. Dat is dit geval bij ons stuk. Oké, wacht nog maar even. Die mevrouw hadden de baas komt eraan. Er wordt druk overlegd in het Vietnamees. Wij begrijpen er natuurlijk helemaal niks van en dat is maar goed ook. Die 2 dames die op onze plaats hadden moeten zitten, die waren te laat. Nou, dat wordt eventjes overlegd hoe dat opgelost gaat worden. We zijn benieuwd, we wachten af. Finger crossed. Yes, no problem. Finger crossed. Oké. Geen idee wat er allemaal gezegd is, maar het is allemaal goed gekomen, dus we mogen blijven zitten en we kunnen van het mooie uitzicht genieten. En wat heel bijzonder is, ze hebben live muziek in de trein. En zo wordt een treinreis toch een hele andere ervaring dan dat we gewend zijn. Er is van alles te doen in de trein. Je kan lekker een drankje nuttigen, je kan een hapje eten en alles wordt geregeld. Dus dat is wel heel erg ideaal. En zou er in de trein nog meer te zien zijn? Vast en zeker. Laten we maar eens een beetje gaan rondlopen, want je weet natuurlijk nooit of er nog veel meer te zien is. Wat horen we in de verte? Wij horen muziek en dat lijkt zelfs wel live muziek. Ga jij maar meezingen? Ja, ik ken de tekst niet. Geen probleem.
Genoeg gehoord van dat gezang. Snel terug naar onze plek, want die treinreis schijnt een van de mooiste uitzichten ter wereld te hebben. Net was heel mooi. Ja, kijk, daar heb je de bossen weer. Maar je hebt een bosfilm. Ik weet niet wat het is met jou. Maar, Ik ben dol op bos, jongen. ja, nou, hier houdt het bos even op. Kijk eens even. Een mooi strandje. Kan je lekker liggen. En draden. Heerlijk. Nou, die draden horen erbij. Overal. Schitterend. Nou. De grote oceaanstokers aan de overkant. Lekker mensen nog meer. Schitterend mooi hoor, dat uitzicht. Alleen, waarom maken ze nou die stroomdraden aan de kant waar het mooiste uitzicht is? Dat is natuurlijk niet echt verstandig. En dan, iedere keer als Joke wil filmen, dan zie je natuurlijk net dat het bos er weer voorkomt. Dus dat valt allemaal nog helemaal niet mee. De lengte van de pas is ongeveer 21 kilometer en het hoogste punt is 496 meter boven het zeeniveau. De naam betekent Oceaanwolkenpas, vanwege de mist die vaak boven de pas hangt. Maar gelukkig, dat hebben wij geen last van, we hebben geweldig weer. De Haiphong-pas is historisch belangrijk omdat het een strategisch verdedigingspunt was, gebruikt door zowel de oude Vietnamezen als later de Fransen en Amerikanen. Bovenop de pas staan nog restanten van oude Franse en Amerikaanse bunkers. De pas vormt ook eeuwenlang een natuurlijke barrière tussen het noorden en het zuiden van Vietnam. Het eindpunt is in zicht. We gaan verder met de bus. Everyone, from here, we can see this is where the lagoon. On your left side, it is a lagoon, and on your right side is where the lagoon meets the ocean. So on your right side now, they are growing up something like the shrimp. The technique is very traditional. They put the motorbike ties under the water, and the oyster is having the habit of living inside the ties. So when they want to collect the oysters, they just lift the ties up to get the oysters inside. Very easy. Mooi hoor, wat die gids ons allemaal vertelt. En je hebt eigenlijk geen idee wat er in zo'n lagoon allemaal onder water zit. Nou, heel veel parels dus. Maar dat is natuurlijk niet voor niks. Er is een bedoeling achter dit verhaal. Wij moeten naar een parelverkoperij. En dat is natuurlijk een bekende toeristentrap, waar die parels natuurlijk 10 keer zoveel kosten als dat je het normaal koopt. We mogen hier eigenlijk niet filmen, zeggen ze. Maar ja, we gaan dat toch maar eventjes laten zien, want het is wel interessant hoe dat allemaal werkt hier. En kijk eens wat een mooie parelsnoeren. Wat denk je, zal Erik zo'n parelsnoer gaan kopen? Ik ben benieuwd. Ik vond dat een leuk stapje daar zo bij het Zeker. mooie lagoon. Ja. Oestermeer. Ja, het waren wel echt wel. Jij bent net nog even in de winkel geweest. Ja, ik heb, we kregen al dat we speciale klanten waren, kregen we 20% korting. Dus ik wou 5 van die stickers hebben. Dus ik heb 100% korting, dan kunnen wij praten. Ging niet door, dus je parelsnoer moet nog even wachten. Arme ik. Helaas. En we gaan dan weer verder naar de volgende attractie. En Joke moet helaas zonder parelsnoer verder. Het is niet anders. We gaan naar het paleis. Paleis. Laten we jou naar achter. Het zal niet verkeerd zijn. Als de harem aanwezig is het goed. Maar eerst nog even de rivier over. Dan nog even. Even, ja. Het is een beetje druk. Het zal wel even duren. Ja. Maar goed, het rijdt gelukkig allemaal heel netjes. Ja, ja. Bekend, hè? Heel erg bekend. Daar zijn we dan, in Hue, Vietnam. Een historische stad in Centraal Vietnam, bekend om zijn keizerlijke paleizen, pagodes en koninklijke tombes. Nou, 9 kanonnen. Ja, hier 4, aan de andere kant 5. Aan die kant 5. En dat is bij elkaar? 9, want de 9 is het getal van de... Wat? 9 is het getal van de... Van de gekken. Van de koning. Van de koning. Vandaar. Kijk aan. Nou, mooi kanonnetje hè? Nee, hij is zwaar. En hoe ver ging zo'n kogeltje? Kilometer. Kilometer. Oh. Iedereen zit wel in een kledij. Ja, kijk. Helemaal goed. Kijk, mooi pakje aan. Ja. Dat is weer wat anders dan in de lopen, hè? Ja. Kijk aan. Volendam. Oh, het ziet er wel een beetje mooi uit. Met dat, Ja, ze hebben wel de best gedaan. Het is voordeel dat we aangekondigd waren, dat ze zich een beetje netjes aangekleed hebben voor ons. En dit is hem dan, de keizerlijke stad van Hue. En dat moet een van de hoogtepunten worden van onze Vietnamreis. We beginnen met de Nong Mon Poort, dat is de hoofdingang. De middelste deur is altijd dicht, want daar ging vroeger de keizer naar binnen en die is er niet meer. En zie je die kogelgaten in de muur? Die zijn zelfs nog van de Vietnamoorlog en die zitten er nog steeds. Ik ben naar achter
Nou? Voordat ze de tekens gebruikten van wat ze nou gebruiken, gebruiken ze de Chinese tekens. En kijk. vooral in gebouwen, tempels zie je het veel. Dus Vandaar. vandaar. Ja, weet je. Weet je. De keizerlijke stad werd zwaar beschadigd tijdens de Vietnamoorlog en de slag om Hue. Momenteel worden veel gebouwen zorgvuldig gerestaureerd om het complex weer in de oude glorie te herstellen. Het is niet alles goud wat er blinkt, hè? Potjes, dingetjes, van alles. Ook niet verkeerd, hè? Dit is het Tai Hoa Paleis, het paleis van de opperste harmonie. De troonzaal waar keizers officiële ceremonies hielden. Het heeft een groot houten dak, gedecoreerd met drakenmotieven. En de keizerlijke gouden troon staat hier nog steeds. En hier links en rechts zie je allemaal nog funderingen van oude gebouwen die ze allemaal langzaam maar zeker gaan restaureren. Nou, als ik dat zo zie, dan gaat dat heus nog wel een paar jaar duren. Daar zijn ze nog niet klaar mee. We gaan naar de verboden stad. De verboden stad? Ja, de verboden stad. Voor jou altijd goed, hè? Verboden is, dan ben ik erbij. En zo komen we dan aan bij de verboden stad. De verboden purperen stad, zoals ze zeggen. Het privégebied van de keizer en zijn familie. Het is vergelijkbaar met de verboden stad in China. Veel werd verwoest tijdens de Vietnamoorlog, maar zoals je kan zien is de restauratie in volle gang en zijn enkele gebouwen alweer hun oude glorie hersteld. Dit privécomplex was alleen toegankelijk voor de keizer, zijn familie en enkele hooggeplaatste bedienden. Symbool voor het lange leven. Nou, die heb je al lang geleden gekregen, hè? Dat is helemaal goed. Nou, jij nog, hè? Ik nog, dat duurt nog heel lang. Het complex bevatte prachtige tuinen, paviljoenen en vijvers. Die dienden als een rustige ontspanning voor de keizers en zijn familie. Hoewel veel van de stad werd verwoest tijdens de Vietnamoorlog, zijn enkele vijvers en waterpartijen deels bewaard gebleven of in restauratie. De vijvers waren voornamelijk bedoeld voor rust en ontspanning. De keizer en zijn concubines konden hier mediteren of genieten van de natuur. De vijvers stonden vol lotusbloemen en kooikarpers, wat symbool stond voor zuiverheid, voorspoed en harmonie. Ook waren de vijvers omringd door paviljoenen, stenen bruggetjes en weelderige tuinen, geïnspireerd door traditionele Vietnamese en Chinese cultuur. Toch leuk. Wat is dat? Maar ik hoor wat geluid. Van luid? Ik hoor gerammel van jou. Ja, dat moet een keer gegeten worden. Want we zijn vanmorgen met een kruimeltje brood wakker geworden. En dat andere brood wat ik gekocht had gisteravond, daar hadden ze rode saus onder gedaan. En dat was best wel even heel erg spicy. Dus dat hebben we weggegooid. Oké, kijk. We gaan. Ja, mijn gebeden worden verhoord. We gaan eten. Zo dan, even snel een hapje gegeten en we gaan snel verder, want we gaan naar een pagode. Een pagode is een religieus bouwwerk, meestal in de vorm van een toren met meerdere verdiepingen, dat voorkomt in Aziatische landen. Pagodes worden vaak geassocieerd met het boeddhisme en het taoïsme en dienen als tempels, heiligdommen of opslagplaatsen voor religieuze reliquieën. Biaka Bai To Tim Mu Tur Purok Duyen Bao Tap. Zoiets, enzovoort. En hij heeft een heel mooi gedicht gemaakt. Het rijmt in ieder geval wel. Heel goed. Dus We gaan naar een of ander mausoleum van een of andere koning uit 1880. Niet die van, nee, hij is 1925 overleden. Was hij dood? Ja, 40 jaar later. Ja. Dus, Maar niet die van Bodegon. Dat was de eerste mausoleum. Okay. Weet je dat nog? ja, Oké. dus dit is weer een Dit ander. is in Vietnam. En het is de kleinste van Vietnam. Maar wel een van de duurste. luxe zijn. Ja, want die man die ging even 40% meer belasting vragen. Kijk, zo doen ze het tegenwoordig allemaal. Toen was dat nog bijzonder. En met een zwart dozen. Nou, Oké. we gaan het aanschouwen. We moeten in ieder geval 127 trappen op. Treden, ja. Dat is dan weer minder. Nee, jij draagt me. Daar zijn we dan, bij het mausoleum van Lang Kai Dien. Een steile trap met 127 treden leidt naar de ingang. We zien een groep van stenen wachters met mandarijnen, olifanten en paarden. We zien een mooi stukje steen en we gaan eens even kijken of we die steen kunnen optillen. Mooi steentje, ja. Nou, laten we even bij die steen kijken. Ja. Of we die van zijn plaats kunnen krijgen. Een best stukje steen hoor. En ja, er zit geen beweging in. Dus daar hebben we allemaal niks aan. We gaan maar eens eventjes verder kijken. Want we moeten de volgende trap op. Want we hebben die 127 treden nog niet gehad. En dan komen we in het hoofdgebouw. Het is het meest extravagante en unieke keizerlijke graf in Hue.
In tegenstelling tot de traditionele Vietnamese mausolea combineert dit monument Vietnamese, Chinese en Europese gotische en barokke architectuur. Zo, wat een mozaïek. Er moet ook maar eens wat kopjes en schoteltjes in elkaar slaan en dan kunnen we ook eens een mozaïek gaan maken ergens. Misschien in de keuken of zo. Nee. Kamer. Spectaculair. Kan natuurlijk zijn dat die koppenschotels gewoon allemaal gesneuveld zijn onderweg vanuit China en Japan. Hè? Dat ze denken, ja, wat moeten we nou? Nou, dat zal me niks verbazen. Dat het zo gegaan is. Nog een laatste blik op het mozaïek en dan gaan we afscheid nemen van het mausoleum. Want we hebben genoeg gezien, we hebben honger, we gaan naar huis en we gaan een hapje eten. We zijn er eigenlijk wel een beetje klaar mee. We zitten hier lekker te wachten op ons eten en opeens zie je iets. Ja, ik denk dat kan niet. Ik zie ze vliegen. Dat is niet normaal. Want wat Wow. zien we daar voor ding? Een terrasverwarmer. Terrasverwarmer hier. Zou kunnen, want het is nog maar 22 graden. Ja, zoiets. Het is een land waar ze geen eens verwarming in de auto's hebben en geen verwarming in huis hebben. Dan zo'n ding. Ik weet niet wat ik zie. Maar wel lekker. Gaan we zo vragen of ze hem even aansteken. Ja, weet je trouwens dat we live muziek kregen? We hadden net een leuk tafeltje. Ja. Dat is nog veranderd in banken. En langs Ja. banken. Want we kregen daar de live muziek. Ik zie het nog niet gebeuren, maar De je kan niet boxen weten. zijn er neergezet. Je weet niet hoe goed de muziek is. Dat ligt aan hoe lang jij blijft. De artiesten zullen wel weer geweldig zijn. Maar inderdaad, er gaat wat gebeuren. Volgens mij zit je er een beetje aan vroeger te denken. Ja, met deze chaos, dat ging er bij ons niet goed, hè? Kijk Nee, eens aan, nee, nee. wat een bende. Maar goed, muziek kan wel heel goed zijn natuurlijk, maar nee, maar... Er zit een stekker aan. Ja, en als er zit verkeerde gaatje stopt, dan ontploffen zijn speakers. Ik weet niet wat hij van plan is. Deze stekker erin en hier begonnen de lampjes te flikkeren. Ja, maar hij vertrouwt het zelf ook niet, want hij gaat nu bellen. Hij gaat nu de technische dienst bellen, denk ik. Want alle kabeltjes zitten waarschijnlijk verkeerd om. Kijk. Weet jij hoe het moet? Ja, maar dat ga ik hem niet zeggen. Dat is zijn probleem. Ik ben op vakantie. Hè? Maar kijk je bedreven. Nou snap ik waarom die zo goedkoop was. Zo zie je maar weer, hè. Geloof nooit een plaatje. Alle waar is naar zijn geld, hè. Geweldig. Maar we gaan hem opeten. Nou, Toch hè? toch Die hè. van mij ziet er wel leuk uit hè? Die van jou ziet er altijd leuk uit. Dat weet ik. Oh, Ik zat net te denken, live muziek hebben we nog niet, maar wel live vuurwerk hè? gelukkig nieuwjaar. Maar het is, Nee, nog een paar dagen wachten, de 28e. Oké. Zeg het nog een keer. Gelukkig nieuwjaar! De tweede keer in 1 jaar gelukkig nieuwjaar. Dit schiet lekker op zo, hè? Geweldig. Was jij blij dat ik de reis te veel vond? Ja, dat ik tenminste nog iets in mijn maag zitten. Ik hou het nog niet over, maar Dat zat ik ook vooruit. te denken, ja. We overleven het wel weer. Nou, moet je nog een koude koffie halen bij je bed en breakfast? Kunnen we wel eens een bed en breakfast? Brood en bret? Ja, zoiets. We gaan wel eens even kijken. Ja, niet te ver. Maar want, niet hier. ik ben op. Ben je op? Ik ben Ja, het is ook kinderbedtijd, hè? De fabeltjeskrant is net afgelopen. Ja, ik ben ziek Dus, geweest, hè? Ja. Kijk, die zitten daar dan. Ja, Oh, gossie. Ik zit klaar. Ik denk, die gaat koffie maken. ik hoorde beneden heel wat anders. Dat zullen we koffie gaan drinken. Ja. Zal ik boven even lekker koffie zetten? zei Nee, die toen. nee. Dus jij ging meteen zitten. Ik denk de pot op. Even van koffie maken. Hondenjus. Ik kan hier alles doen. Daarom. Alles. Daarom. Dat doen ze een huisslaaf. Ja. Verschrikkelijk. Eigen schuld, dikke bult. Nou. De volgende dag gaan we naar een andere attractie. De Golden Bridge. Beroemd. Nou, we hebben wat gevonden. We willen naar de Golden Bridge. Juist. Handig. Onder andere. We denken mooi met de auto erheen. Daar is er bijna. En ze bijna. Maar, wat blijkt nou? Wat blijkt nou? Ik moet waarschijnlijk in een... Kabelbaan. Is dat iets wat ik leuk vind? Ja. Blijf je beneden wacht. Zie je er nog niet.
Hoe zeg je? Moet je beneden wachten, zie je de brug niet. Nee, dat is zo. Ook weer niks, hè? Ja. Ik ben benieuwd. We gaan gewoon maar kijken, dan zien we wel hoe het uitkomt, hoor. Ik weet het allemaal ook. Oké. We zien wel. En in tegenstelling tot gisteren gaan we deze keer gewoon zonder gids onderweg. Stukje ingewikkelder, maar dat maakt het wel spannend. Het is iets lager dan Chongqing. Dat zeker, maar ze gaan de goede kant op. Ja. Dat wel goed. Het is nog een flink stukje rijden, dus onderweg kunnen we mooi uit het raam kijken. En we zien weer heel veel van die nieuwe hoge gebouwen. En dat is eigenlijk kenmerkend voor Azië. Ze bouwen tegen de klippen op. Het houdt niet op, je ziet het ene naar het andere gebouw. Nou is het te hopen dat er niet te veel wolken zijn en dat we hetzelfde uitzicht hebben als in Chongqing. Ja, je weet maar nooit, hè? Ja. Dus, Verrassing. verrassing. Het is in ieder geval hoog. En daar links in die bergen, daar schijnt het te moeten zijn. Maar hoe kom je daar? Ik ben benieuwd. Als we geluk hebben, gaan we nog met een bus. Ik Zal zo kunnen. Ik hoop het, ik hoop het. Het is allemaal vaag in ieder geval, maar we zullen zien wat er allemaal gaat gebeuren. Het blijft duister. Heel fijn. We zitten in ieder geval in een of ander busje. Geen idee waar we naartoe gaan, waar we uitkomen, wat er gaat gebeuren, wat de bedoeling is. We zien het wel. We zien het wel. Tot nu toe, dit was gratis, dus dat staat mij wel aan. Oh, wacht even, het is hier al. Nou, we hadden ook kunnen lopen. Oké, schat. Pas Ja. op. Daar gaan we. Daar gaan we, oké. Second floor had ze het over. I hope so. Ja. Oké, dan zie je wel. Daar gaan we wel. Kijk, daar gaan we. Ik vind het zo eng. Waarom dat dan? Starbucks. Kabelbaan. Het grote voordeel hier is dat je geen trappen hebt, maar alles gaat met roltrappen. En ik weet niet hoeveel we er gehad hebben. Volgens mij is dit de 6e roltrap. En we gaan hoger en hoger. En Joke krijgt knikkende knietjes. De gouden handje. Kijk in de auto. Ja, Een toeristenpark, een soort Efteling. nou, ik weet nu waar die gouden handjes vandaan komen. Er komt goud in de handjes hier. Jezus, nee. Hallo. En ook als elk park zijn ze heel vriendelijk. Heel fijn allemaal. Dus. Ja, niet te geloven. Ook echt iets voor ons. Ja, zeker. Maar goed, ja, normaal hadden we hier kunnen werken. Dan had het nog een beetje wat geleken. Maar vooruit. We gaan het meemaken. No way return. En iedere keer denken we zouden er nu wel een keer zijn. Maar helaas, nog een stel lange gangen en nog meer roltrappen. En dan als we zo meteen naar links kijken, dan zien we een enorme kabelbaan de bergen ingaan. En het zal toch niet zijn dat we met deze kabelbaan naar boven moeten? Ja, de meesten gaan allemaal al terug, hè? Ja, als er nou heel veel terug zijn, dan is het zo meteen wat rustiger, hè. Zal ook nog. Maar we zijn al meer trappen opgegaan dan wat anders, hè. Zeker, maar die roltrapjes zijn wel luxe hier. Ja, Kostenpercenten heb je ook wat. maar ik vind het zo eng. Oh, er is niks engs aan. Nee. Als je geen hoogtevrees hebt, nee. Ah, oogjes dicht houden. Niks aan de hand. Oogjes dicht houden, Alleen maar ja. lachen. Zet de zonnebril zo wel op. Oké, helpt ook. Nog een trappie. Oké. Oké, This one? this way. Ja. Oh, ze houden je ticket. Ja. Thank you. Thank you. En dan breekt het uur van de waarheid aan voor Joke. Ze kijkt echt niet vrolijk. En wat er allemaal aan de hand is en hoe lang die kabelbaan is, daar weet ze nog helemaal niks van. Maar de kabelbaan van Bana Hills is een van de langste kabelbanen ter wereld. Met een lengte van 5800 meter. Het biedt adembenemende uitzichten tijdens de rit van het dal naar de top van de bergen. En biedt uitzicht op dichte bossen, bergen en de kustlijn. De rit duurt ongeveer 25 minuten en het uitzicht is spectaculair. Vooral wanneer je door de wolken of de mist reist. De glazen cabines bieden nog een intenser uitzicht. Perfect voor fotografen en avonturiërs. En daar gaan we dan. Joke doet enkele voorbereidingen, geeft de camera weg en zet de zonnebril op, zodat ze het allemaal niet meekrijgt wat er allemaal gaat gebeuren. Het is werkelijk niet normaal hoe Joke eruit ziet. Maar ja, wat kun je? Je kan niet meer omdraaien. Je zit in die cabine en dan is er maar één mogelijkheid. Gaan naar boven en genieten van de lange reis.
De uitzichten zijn werkelijk adembenemend, maar ik denk niet dat Joke er echt veel van meekrijgt. Dus die mag achteraf deze film uitgebreid gaan bekijken hoe het eruit ziet. We gaan hoger en hoger en we hopen op een gegeven moment de top te bereiken. En daar hebben ze die Golden Bridge gemaakt. Dit is hem dan. Volgende week gaan we hem uitgebreid laten zien. Vond je de film leuk? Geef even een duimpje omhoog. En als je nog niet geabonneerd bent, doe het dan nu.